U kijkt naar een speciale uitzending van Heet van de Naald die geheel in het teken staat van de Roermondse beerput die de vorige week is opengegaan. De Roermondse VVD-wethouder, statenlid en senator Jos van Rij heeft persoonlijke belangen in tientallen miljoenenprojecten in Roermond. Jos van Rij vierde samen met zijn vastgoedvrienden vakanties in de badplaatsen Saint-Tropez en Cannes aan de Franse Riviera. Uw belastinggeld werd ook besteed aan uitstapjes naar wedstrijden van Oranje op het WK. Na de onthullingen in de Limburger van de vorige week reageerde de Roermondse VVD furieus en werd er zelfs met rotte vis gegooid. Mediaadviseurs van de VVD hebben Van Rij dringend geadviseerd een meer chique houding aan te nemen. Van Rij distancieert zich nu dan ook van bovengenoemde straatpraktijken en ziet een onderzoek met vreugde tegemoet. Wel zal hij proberen dit onderzoek zoveel mogelijk te beïnvloeden zoals we van hem gewend zijn. Hier is Greet met het weer. Och, arme Jos, wat doen ze dich toch aan? Laten ze dich van boven tot onderzoeken. Het is een politieke moord. En dat voor immers de ganse gemeen op de kaart heeft gezet. Iedereen van heinde en verre wil in die prachtige stad komen wonen. En iedereen in het ganse gemeen heeft ook werk in het outletcenter. En hebt toe allemaal voor gezocht. En wat Christen dan stank en een rotte vest. Dat is toch schandalig dat ze zo'n mens zo gaat aandoen. Dat kan niet. En daarom speciaal voor dich het weer. In Saint-Tropez 35 graden en in Cannes 34 graden. Bedankt Greet. Dit was Heet van de Naald. We wensen u heel veel sterkte.